Zo jongens, daar zijn we weer. Dit is de 20ste vlog. En het is wel een mijlpaaltje denk ik. 20 vloggen. En nou, de afgelopen week hebben we iedereen een auto gehad. Maar nu hebben we er eentje in onze auto, jongens. En iedereen die kent hem. Vanuit Oostenrijk, vanuit Texel. Waar heeft hij niet gestaan? Jantjes verjaardag tegenwoordig. En als je hem nou niet kent, dan kent je moeder hem zeker. Leon! En we gaan richting Volendam, dames en heren, want het is weer kermis daar. En we gaan lekker beuken bij het Gat van Nederland in het Havengat. En nou, ik ga jullie lekker meenemen. Het wordt een groot feest daar in het vissersdorpje. Zoals je zag kwam de ware leeftijd van Leon weer naar boven, want Leon had alles gefilmd in Volendam en die heeft alles recht gefilmd in plaats van zo. Nou ja goed, maakt niet uit, mag de pret niet drukken. Het is nou het voordeel van Medemblik, dat je op 5 minuutjes lopen, nog niet eens, op het strand staat. We gaan even lekker richting het strand. Richting het strand. Kijk! Ja, strand! We zijn de eerste. Koek, koek. Aan het strand, stril en verlaten. We zijn gewoon de allereerste, jongens. Het is nog redelijk vroeg. Hoe laat is het eigenlijk? 10 uur. En het water is nog etterkoud. Koud! Koud! Kunnen we wel spatten? Ja! Papa is een Duitser. Zo, doen we de benen helemaal onderin. Mijn benen zijn weg. Hey, zijn mijn benen weg? En zijn mijn benen nou weer? Hey, dan zijn mijn benen nou weer. Hey, waar zijn mijn benen nou? Huh? Waar zijn mijn benen nou weer heen? Lieve dames en heren, we zijn onderweg richting Leiden. En in Leiden moest mijn volgende gast die hier naast me zit zometeen, moest daar optreden op een bruiloft. Dus hij zal wel poepie chic zometeen hier naast me komen zitten. En zit ik hier in mijn t-shirtje en mijn korte broek, die je overigens niet ziet. Wie dat is? Dat is Mike Pedersen. Een man waar ik eigenlijk al jaren fan van ben. Maakt tegenwoordig leuke Nederlandstalige hits. Heeft al het Engelstalig gedaan en daar ken ik hem eigenlijk ook van. En daar gaan we even het nodige van vragen, jongens. En we gaan hem natuurlijk laten zingen, want hij is, vind ik, een van de beste zangers van Nederland. Hij zit hier zo meteen naast me, Mike Pedersen. Nou, ik heb het in het vorige gesprek al gezegd dat hij de poepjes ziek bij zou zitten, want hij moest op een bruiloft zingen zojuist in Leiden. We houden hem lekker hier stil, want we staan langs de snelweg, langs de A4 bij Leidseveen. Mike Pedersen! Oh. Mike, hoe is het met je? Ja, het gaat goed, Pascal. Ja? Het gaat goed. En ik vind het leuk dat ik bij je in de auto zit, man. Ja, het is toch leuk. Ja. Een hele nieuwe ervaring bij mij in de auto zitten. Ja, normaal heb je natuurlijk Ron altijd mee. Ja, Ron die rijdt me altijd natuurlijk overal naartoe. En dat gaat goed. Maar ja, mooi toch. Dan moet je ook goede vrienden zijn. In de auto. Ja, precies. Hey, ik ga altijd met mijn gasten even naar het allereerste begin. Hoe is het bij jou begonnen? Jeetje, ja, hoe is het bij mij begonnen? Ik was heel jong toen ik begon met zingen. Mijn vader die deed geluid voor andere artiesten. Okay. En dus we hadden thuis wat geluidsapparatuur staan. En als mijn vader en moeder weg waren, dan ging ik stiekem aan die spullen zitten. Ja. Totdat er een dag was dat mijn vader thuis kwam. Die zei van, joh,
dat is wel leuk dat je aan mijn spullen zit. Dat mag natuurlijk eigenlijk niet. Hij zei, maar nu ga ik het door ook. Ik zei, nou ja, ja. Ja, want dan gaan we een speciale echo voor je kopen. Vroeger had je van die band-echo's. Mm-hmm. En die werd gekocht. En toen was het wel van, joh, dan moet je niet wel doorgaan. Dat heb ik gedaan. En als ik zeg maar buiten ging spelen, dan zei mijn moeder van, joh, ik heet natuurlijk eigenlijk Piet. Mm-hmm. Zei ze, Pietje, blijf je wel in de straat? Zei ik, ja, man, dat is goed. Maar ik rende één lijn naar de kroeg op de hoek. Want daar werd live gezongen. Mm-hmm. En sprong ik op de bar. En dan kwam ik helemaal bezweet terug en dan zei mijn moeder, heb je lekker buiten gespeeld, jongen? Ja man, het was top. Super. Ja. Ja, dat zijn leuke dingen. Dat ja. weten wij niet. Ik wist dat niet. Nee, zo is het bij mij begonnen. Hey, toen ben je lang Engelstalige singles gaan maken. Ja. Heb je wat dingen voor andere mensen ingezongen en zo, hè? Ja, klopt. Klopt. Een heel ding, een bekend ding wat ik al dan weer weet, want ik was voor een plaatjesdraaier, een DJ. En die draaide ik vaak, was bijvoorbeeld This Christmas van Charlie Lonois en Metal Trio. Heb je nog Man in the Mirror, die heb ik ook heel veel gedraaid. Van met Maurice. DJ Maurice, Maurice, klopt. Ja. Dat soort dingetjes, daar ken ik je dan in van. Toen dacht ik van, wauw, wat heeft die man een internationale stem. Ja, en dan in één keer bloed, zweet en tranen. Ja, dan sta je in één keer in het bloed, zweet en tranen. Ik moet heel eerlijk zeggen, Pascal, dat was voor mij echt heel erg wennen. Net alsof ik opnieuw moest gaan leren zingen, omdat ik al zo lang Engelstalig... Ja, in principe kwam ik je toen ook al vaak tegen in het land. En ja, toen zong je gewoon je Engelstalige set. Ik had je daarvoor nog nooit Nederlandstalig horen zingen. Nee. Zoals velen, denk ik. Zoals heel veel mensen. Ik ben vroeger wel begonnen met Nederlandstalig. Ja, dat zeg ik, dat is al zo lang geleden. En omdat ik zo op die Engelse tour, zeg maar, was... Ja, was dat voor mij echt heel erg wennen. Ik was er ook heel onzeker in en ik had echt zoiets van, joh, als ik één ronde verder kom en ik ben even met mijn gezicht op televisie geweest, dan en hij stond in de finale. Ja, gelukkig. Maar één rondje verder kom en hij stond in de finale. Ja. Ongelooflijk. Ja, dat is heel goed gegaan. En daarom heb je nu ook, had je natuurlijk al, maar nu weer een hele nieuwe agenda, zeg maar. Dus een hele volle nieuwe agenda, heel nieuwe klantenbestand, denk ik ook. Hè. Ja, wat je zeg maar hebt, dat... Wat jij al aangeeft, je horizon verbreedt gewoon. En omdat mensen je toch wat meer op televisie hebben gezien, bellen ze ook wel eens vanuit Groningen en mm-hmm. vanuit Limburg. En, leuk is dat, hè? Ja, dat is te gek. Ja. Hey, en wat zijn je toekomstplannen? Wat wil je gaan doen? Wil je nou richting een album? Want je hebt drie onwijs lekkere funky singles uitgebracht. Dankjewel. Die ik heel veel vaak draai als we onderweg zijn, trouwens. Ja, te gek. En, ik draai jouw liedjes ook veel, hè? Ja, nee, dat is echt. Ik ben echt fan van Pascal. Dus, Maar goed, ja, maar ga je richting een album? Of, Ja, ik ben heel druk bezig met een album. En ik heb zeg maar een clubje bevriende muzikanten om me heen die me daarbij bij helpen. Want dat weten mensen misschien ook niet. Je laat het inspelen door sessiemuzikanten, door vrienden dus. En klopt. Dat mix je zelf allemaal bij elkaar. Hè? Dus je bent zelf eigenlijk je producer van je eigen single. Ja, ik maak elke plaat op mijn slaapkamer. Ja, dus eigenlijk... maar wel een hele geavanceerde slaapkamer, hoor. Het is wel allemaal leuke apparatuur. En, Dat heeft niet iedereen op zijn slaapkamer staan. Nee, dat vind ik nog steeds te gek om te doen, joh. Ik heb, je gaf het net al aan, DJ Maurice. Ja, daar heb ik vroeger heel veel mee geproduceerd. Voor de Apeski CD's natuurlijk. Mm-hmm. Ja, dat blijft altijd een beetje in mijn bloed zitten, het produceren. Dat vind ik heel leuk om te doen. Is het ook. Hey, maar nu dus richting een album en wellicht concerten dingen. Want je concerten is jou al bekend, hè? Want je hebt JMT Jams gedaan, klopt. Samen met Sharna en met Tino. En met Tino, ja, we hebben hele leuke dingen hebben we samen gedaan. En ik zou heel graag weer een keer een concert willen doen. Maar ik heb zoiets van, joh, laat ik me eerst even concentreren op dat album, dat goed gaat komen. Nou, misschien wellicht als steuntje in de rug, dus een album maken en dan een concert in een, ik zie jou wel in een theater staan of zo. Ja, dat lijkt me geweldig, Maar ja, goed, dat is een stap 2. Ja, precies, het is allemaal nog toekomstmuziek. Ja. Nou goed, ik laat mijn gast altijd even een liedje zingen en je gaat die nieuwe single doen. Ja, leuk, joh. Oké, dan gaan we even instarten. Hoppakee. Ja, hè? Ik kan duizend dingen verzinnen, maar ik denk niet dat ik er nog aan toe kom. Vandaag doe ik echt niets. Ik wil met jou genieten van de zon, van de tijd en van ons twee. Yeah. Oh, ik schrijf alles wel naar morgen of overmorgen. Iedereen wacht maar een dag en ik maak me geen zorgen. Oeh, er is
is altijd, er is altijd toch wel wat. Hey, want als je naar me lacht, vergeet ik alles om me heen. Laat ze maar wachten, alles en iedereen. Ik neem de tijd voor ons twee, kom mee. We gaan samen ergens heen. Yeah. Zonder die stress en geen gezeur. Alleen maar liefde, het is nu weer jij en ik. Ik denk dat jij het wel verdiende. Oeh, we gaan genieten van elkaar. Hey, hey. Want als je naar me lacht, vergeet ik alles om me heen. Laat ze maar wachten, alles en iedereen. Ik neem de tijd voor ons twee, kom mee. We gaan samen ergens heen. Yeah! Het fluitje heb ik op de band gezet, Pascal. Ja, lekker. Val door de band, hè? Nou, maak niet uit, maak niet uit. Hey, toppertje, man. En nou ja, je vader zei net van, die heeft een echootje voor je moeten kopen, maar... Ja. Nou ja, zoals je hoort, dames en heren, hij heeft geen echootje of dingetje, heeft hij niet nodig. Gewoon lekker droog gezongen en het klinkt fantastisch. Dankjewel. Hey, ik dank je wel voor dat je bij een auto wilde zitten. Ik dank je ook wel, dat klinkt stom. Ik bedank je, Pascal. Ik vond het geweldig dat ik bij je in de auto mocht zitten. Super. En, heel veel succes met alles, man. Jij ook, man. En we zien elkaar sowieso altijd weer in de hand. Dankjewel. Helemaal goed, dankjewel. Doei.